Jij moet helaas bijna terug naar school waarschijnlijk. En daarom is het tijd voor de Back to School deals. Ben jij op zoek naar nieuwe muizen, toetsenborden, headsets of misschien wel een nieuwe computer of laptop om beter te kunnen studeren? Blijf dan kijken. Zoals altijd bij een nieuwe actie laat ik vandaag een paar van mijn favoriete deals zien. Tot zo. Alright, ten eerste heb ik twee super dikke deals op muizen van Cooler Master. Dit is de MM731, meteen een van de dikste deals van de hele sale als je het mij vraagt. Dit is een draadloze gamingmuis van maar 60 gram met een ergonomisch design en een 19.000 dpi sensor. En waarom deze muis zo sick is, waarom deze aanbieding zo sick is omdat deze specs gewoon van het level van een G Pro X Superlight zijn. Dat is een van de beste muizen op dit moment. Die zit ook in de actie, daar gaan we zo meteen naartoe. Alleen dan in een veel goedkoper pakketje. Deze kost maar 50 euro, 49,99 euro voor een draadloze gamingmuis met een supergoeie sensor van maar 60 gram. En het voordeel ten opzichte van de G Pro X Superlight is dat die dus een ergonomische vorm heeft en iets groter is. 50 euro. Dan heb ik voor 34,90 euro een muis die weliswaar niet draadloos is, maar heeft wel een superlichte kabel die je bijna niet voelt. Deze is 15 euro goedkoper, heeft een 16.000 dpi sensor, maar dat verschil ga je toch niet merken. En deze weegt ook maar 60 gram. Daarbij heeft hij een geperforeerde body. Veel mensen vinden dat eng of vervelend. Ik vind dat persoonlijk best wel chill, want ik heb best wel zweethandjes en je krijgt hier minder zweethandjes van. 34,90 euro, 49,99 euro. Allebei super dikke muizen, maar als ik jou was, zou ik die 15 euro meer neerleggen voor de draadloze. Alright, dan hebben we voor 50 euro, 49,99 euro, sorry Jorren, de ZA11B van BenQ Zowie. Deze muizen hebben de focus niet per se op RGB en vederlichtheid, maar meer op bouwkwaliteit en goede sensors. Het zijn echte werkpaden, ze zijn ook echt niet kapot te krijgen. Een collega van ons heeft er echt een van 6 jaar oud of zo, die doet het gewoon nog steeds. Is wel helemaal glad, ja, van het afslijten zeg maar, maar hij doet het nog. Sowieso, fijnste scrollwieltjes ooit. Echt, die scrollwieltjes op Zowie muizen zijn echt insane. En deze is dus lekker in de aanbieding. En deze is echt perfect voor spellen als CSGO en Valorant. In die scene zie je ook bijna alleen maar BenQ Zowie monitors en BenQ Zowie muizen. En met reden. Dus, 49,99. We gaan door naar de laatste muis. En ik heb geen idee waar die ligt, maar ik denk daar. Volgens mij ligt die hier. Ah! Daar is hij dan, de God King van muizen, de G Pro X Superlight. 63 gram, beste sensor op de markt, zo'n beetje de Hero 25K. Wat valt hier verder nog over te zeggen? Alle pro's gebruiken hem, het is gewoon bewezen de beste. Hij heeft verder niks speciaals trouwens, hij heeft geen RGB of whatever, maar ja, hij is gewoon licht, fijn, goede sensor en de batterij gaat ziek lang mee. We gaan door naar... Wat zullen we doen? Toetsenborden. Dan moeten we terug naar Cooler Master. Hebben we een rondje gelopen. Hey. Jij hebt natuurlijk altijd al een mechanisch toetsenbord willen hebben. Dit is de CK530V2. Hij kost 58,99 voor een mechanisch toetsenbord. Hij heeft brown switches. Dat betekent dat hij een voelbare actuatie heeft. Maar niet een klikky geluid zoals een blue switch. Ik zal het je even laten horen. Dit is een blue switch. Dit is een brown switch. Die is dus aanzienlijk stiller. Verder is hij super compact. Vooral fijn voor mensen die shooters spelen, want dan heb je meer plek voor je muis, omdat hij geen numpad heeft. Daarbij haalt het natuurlijk ook wat van de prijs af, hè, dat hij geen numpad heeft, want het zijn minder switches en minder keycaps. Verder mooi strak design met een brushed aluminum finish. Er zit een wrist rest bij en hij heeft per key RGB. Alles wat je wil voor 58,99 euro. Tenzij je numpad heel erg gaat missen. Dan raad ik hem niet aan, want hij heeft geen numpad. We gaan door naar de headsets, maar ik wil even een algemeen Epos appreciation momentje. Tada! Ze maken super mooie headsets en vooral super goed klinkende headsets. Kijk de video maar over de H3 Pro Hybrid of de H6 Pro. Super vette headsets, super mooi en klinken heel goed. Maar de headset die ik vandaag aan jullie wil laten zien, staat hier niet tussen. Oh, die zijn net binnen. Ah, gooi maar. Hoi Melvin, dankjewel. Oh, is ik ben niet Melvin. Dit is de Epos Game One. Hij kost nu 119 euro, wat heel cheap is, want normaal is hij 179 uit mijn hoofd. Dus hij is flink afgeprijsd. En er zijn een paar dingen die je moet weten. Ten eerste is het gewoon een AUX headset.
Dat kun je zien als nadeel, omdat je dan geen software hebt waar je coole dingen in kan aanpassen en zo. Maar omdat die gewoon een 3,5 mm jack heeft, werkt die wel met alle computers, alle laptops, zelfs telefoons met headphone jacks als je die nog hebt. En natuurlijk consoles. Super goed geluid, super heldere microfoon staat die vooral heel erg bekend om. Het is een open back headset waardoor je je omgeving nog heel goed hoort. Wat sommige mensen als voordeel zien, sommige mensen als nadeel. Ik vind het persoonlijk al fijn dat ik de bel nog hoor als ik aan het gamen ben of als iemand roept of zo, weet ik veel. En omdat die open back is, is het geluid realistischer. Het is wat minder wall of sound. Het lijkt wat meer alsof je in een kamer met gewoon hele goede speakers staat dan dat je per se een headset op hebt. Daarbij is een open back headset heel chill in de zomer, want je oren blijven lekker koel. Omdat het een 3,5 mm jack headset is, is de geluidskwaliteit niet alleen afhankelijk van de headset zelf, maar ook van het apparaat waar je hem op insteekt. Ik word gebeld. Hallo Job. Hallo guys. Henne. Momenteel nog Game Studio afgeprijsd. Ja. Vrijdag komt daar een post van, een nieuwsbrief. Voor die post zou je eventueel direct een foto's kunnen maken bij, als je op die doos van de stoelen gaat zetten ofzo. Is goed, doe ik zo meteen. Zet me dat ook op Discord alsjeblieft. Ja. Oké, doei, love you. Nou, er zijn dus ook stoelen afgeprijsd, weten jullie dat ook. Voor de allerbeste geluidskwaliteit, als je een goed moederbord hebt, heb je al een goede audiochip. Maar voor de allerbeste geluidskwaliteit raad ik je aan om hem bijvoorbeeld te combineren met de GSX 1200. Dat is een externe geluidskaart, ook van Epos. Dat ding heeft echt de beste virtuele surround die ik ooit heb gehoord. Dus als je dat interessant vindt, check zeker de GSX 1200 Pro. Die is wel duur, €200, maar we hebben ook de GSX 300. Die is iets goedkoper, die is €70 volgens mij. En ook die zorgt al voor een flinke upgrade van je geluidskwaliteit. Dus. Ben je aan het filmen? Ah, ben je op zoek naar een nieuwe monitor? Dan heb ik hier. En volgens mij is dit de laatste. Sowieso, sommige deals zijn op is op, hè. Dus wees er snel bij. Dit zou best wel eens de laatste NXG253R kunnen zijn. En dit is een hele interessante monitor. Hij is te koop voor €449 op dit moment. Dat terwijl die volgens mij een jaar geleden nog €800 was. En hij was zo duur. Hij is nog steeds best prijzig. Maar hij was zo duur omdat dit een van de eerste monitors was met een 360 hertz paneel. En dat is super sick voor als je CSGO, Valorant, Overwatch of bijvoorbeeld Warzone speelt. Don Kaaklijn speelt ook met deze monitor bijvoorbeeld. Verder heeft hij een IPS paneel voor super mooie kleuren. 1 milliseconde responstijd voor weinig motion blur en super lage input lag voor zo weinig mogelijk vertraging tussen het moment dat jij klikt en het moment dat er op je scherm iets gebeurt. Als je snapt wat ik bedoel. Dus, €449, super dikke monitor, 25 inch, full HD, 360 hertz. 360 hertz! Dat is de laatste. Bestel. Link in de beschrijving. We gaan door naar... Sowieso, daar zijn de stoelen. Zoals jullie net aan de telefoon hoorden, komen daar ook deals op. Dus dan weet je dat alvast. Maar die staan nu op de site. En ik heb dus ook nog geen idee wat het is. En we gaan nog even naar... Oh ja. De merch. Oké, dan lopen ook super dikke deals op merch. En wat verstaan we onder merch? Nou, bijvoorbeeld deze Dragon Ball Z knuffels. Super vette... Zag je? Ik wou fucking zeggen en toen dacht ik, misschien niet. Super vette dingen voor op je bureau. Zoals dit Super Mario blok. Maar ook bijvoorbeeld zo'n statue van The Witcher. Super vet. We hebben verder Yu-Gi-Oh! Kaarten, Pokémon kaarten, mokken. Hier zijn de Pokémon kaarten. Statues, Dragon Ball Z kaarten. Icons Lite van PlayStation. Ook super vet om je setup een beetje mee op te fleuren. Dan hebben we... Oh ja, van Marvel hebben we ook veel. Dit is een poppetje van... Je herkent hem misschien niet door zijn klassieke pakje, maar dit is Wolverine. Zo zag het er vroeger uit. Kids. En voor Star Wars fans, zoals ik zelf, zoals jullie misschien weten door mijn tattoos. Ik weet niet of ik het ooit heb uitgesproken in een video, maar goed. Hebben we bijvoorbeeld pupjes van The Mandalorian. Een mok van The Mandalorian. Deze bied ik misschien zelfs mee. Oh ja, en Funko Pops natuurlijk. Hè? Die mogen niet ontbreken. Ook van Star Wars. En, dit weten jullie misschien niet, maar we verkopen ook juice. Dus, link in de beschrijving. Oh, en deze zijn ook super vet. Ik ga die trouwens natuurlijk niet echt jatten, hè. Normaal, dat zou ik nooit doen. Deze zijn lijp. Kijk. Captain America. War Machine. Je hebt dit natuurlijk niet gezien, hè. Nee, André heeft een probleem dat hij
echt nul films heeft gezien. Dus ik ga maar met jullie even het gesprek aan. Ik ben wel eens benieuwd wat jullie de leemste, dus de allersaaiste, stomste DC slash Marvel held vinden. En de allervetste. Ik vind Captain America misschien het vetste. En ik vind, hoe heet hij nou? Falcon vind ik echt een mogooltje. Wat die in die hele film doet, snap ik echt niet. Hij is gewoon Iron Man, maar dan heeft hij for some reason wel vleugels nodig. Wat doet hij daar met zijn twee pistooltjes in zijn rugzakje? Hoi Jesse, wat vind jij van de Falcon? Niks. Dat is echt een retard, hè? Ja, niet echt een. Wat is je favoriet? Spider-Man of Iron Man? Kut, ik vergeet Spider-Man helemaal. Spider-Man vind ik het sekste. En daarna Captain America, denk ik, bij mij. Ja? Ik vind hem zo lijp. Ik vind hem lijp. Dat was de merch, daar zijn dus ook aanbiedingen op. Dan, op onze website kun je natuurlijk alleen maar pre-builds kopen, maar we verkopen wel losse onderdelen. En voor de mensen die nu nog een PC gaan bouwen, heb ik nog iets speciaals. Namelijk, een Seasonic Focus GX 850 voeding voor €99,95. Dus €100. €99,95 is super cheap voor een 850 watt voeding. Maar dit is ook nog een voeding van Seasonic. Seasonic staat erom bekend dat ze misschien wel de beste voedingen maken. En de meest betrouwbare voedingen. Daarom geven ze ook 10 jaar garantie. 10 jaar. Dat is lang. Die gaat dus echt 2 builds mee of 3. Ligt eraan hoe vaak je van build wisselt. Hij heeft een 80 plus gold label. Dus hij is lekker efficiënt. En hij is volledig modulair. Ook fijn. En hij heeft een hybrid fan control. Dus de ventilator draait alleen als het echt nodig is. 850 watt is eigenlijk voldoende voor alle kaarten op dit moment. Of je nou een 3090 Ti of een 3090 of een 3080 gaat halen, of weet ik veel. 850 watt is genoeg. Wil je dadelijk een 4080 of een 4090, dan zou ik deze even skippen en voor een 1000 watt of meer gaan voor de zekerheid. En liefst eentje met de ATX 3.0. Wat dat precies betekent allemaal leg ik vast nog een keer uit als het daadwerkelijk mainstream wordt en als die kaarten uit zijn. Dus dat is voor de mensen die nog een PC moeten bouwen en nog een voeding nodig hebben. €100, 850 watt, voldoende voor alle kaarten vandaag de dag. Dan nog even benoemen allebei de specials. Hoi Lon. Zien jullie die ook weer eens, hè? Nog heel even kort benoemen allebei de special modellen van dit moment. We hebben er eentje van €949. Ik heb het trouwens over game PC's, hè? Eentje van €949 met een RTX 3060. Goedkoopste PC op dit moment op onze website met een 3060. Ik heb er laatst een video over gemaakt. Hier zien jullie een preview. Heel fijn. En dan hebben we nog voor €1199 een PC met een Ryzen 5 5600 en een RX 6650 XT. Dat is echt een supersnelle PC voor €1199. Dus check die ook. Alle links naar alle producten, zoals ik zei, zoals altijd, in de beschrijving. Ga naar redoxgaming.nl/bt. Godverdomme. Verzin catchyere links. redoxgaming.nl/b2s-deals. Link in beschrijving voor alle back-to-school deals. Heb ik dan al alles gehad? Ja. Vond je een leuke video? Drop dan even een likeje. Wil je nooit meer een video missen van Redux Gaming? Subscribe dan en klik op dat belletje. Heel erg bedankt voor het kijken. Belletje. Klik op dat belletje. En nu ben ik mijn tekst kwijt. Godverdomme, André. Doei!